pero bueno, estoy de acuerdo con él. Ik weet niet alles wat de pastoor alles zegt, maar ik sta om het aan te stemmen. Bueno, buenas noches, Dios les bendiga. Goedenavond, mag God je zegenen. Quisiera antes de empezar We willen de opvang doen. preguntarles Wij kunnen vragen, cómo le hacen aquí. wat deed je dat hier? Todos siguen iguales, no cambian. Je zijn alle even rein, je hebt nog niet geändert. No se hacen viejos, Je is ouderen niet, se ven igual de jóvenes. je zit nog helemaal kraksig jong. ¿Cómo le hacen? Wat deed je dat? Dios les bendiga. God mag je zegenen. Es una bendición estar aquí con ustedes. Het is een grote zegen dat we hier kunnen met jullie op zijn. En esta noche Van eerste overs, voy a ver que abra su Biblia, welke hand dat je in de Bibel opmerken doen. libro de los Hechos, capítulo 8. En Apostelgeschichte 8. Y mientras usted encuentra Hechos, capítulo 8, En wanneer je Apostelgeschichte kapitel 8 vindt doen. quiero agradecerles por su apoyo, Ik wil zeer dankbaar zijn voor jullie ondersteuning. primeramente en oración En eerstens door het gebed y su apoyo económico. en jullie fysische dingen wat je ons ondersteunt. Dios ha estado trabajando God heeft vol geschoven en nuestro lugar. en onze aangegend. Tenemos gente We hebben de mensen, en la iglesia we hebben de mensen in de kerk, próxima a bautizarse. wat nu beeld worden zich duiken laten. Estamos por organizar la iglesia, We hebben dat we dan de kerk ruit maken. ahora ya ser una iglesia independiente, Dat nu zal een kerk zijn wat zelfstandig is, con la gracia de Dios. met God zijn genade. Hemos trabajando en lecciones We hebben vele lessons al genomen. para enseñar a los hermanos Dat we hebben de broeder geleerd. a que ya es tiempo que la iglesia se desprenda de la otra iglesia. Dat we kunnen leren van de andere kerk. Ya apoyan misiones, We hebben al een stoute missionsuniversiteit. ya diezman, Die doen al 10 die opdelen. y la iglesia en el Rancho La Fe se sostiene por sí misma. De kerk dus in el Rancho La Fe, die is nu al zelfstandig geworden. Pero bueno, no nos sostienen a nosotros completamente, Maar die doen ons nog niet gewoon zo ondersteunen, dus meer hulp. pero gracias a sus ofrendas y otras iglesias, Dankzij voor de andere kerk die ons ondersteunen. Dios nos ha permitido seguir fieles a Dios. God heeft ons gelegenheid gegeven dat we trouw zijn te God. Gracias también por sus oraciones. Dankzij voor jullie gebeden. Estamos trabajando con una familia We doen met een familie schaffen. donde nosotros ganamos para Cristo We schaffen nu met een familie wat we aan gewend doen voor Christus. a una jovencita. En dan een jonge mejaal. En aquel tiempo era una niña. En dan jaren tijd weer een kleine mejaal, klein kind. Y hace 3 años atrás Dat zijn 3 jaar terug. pudimos bautizarle. En dan doen we die duiken. Ahora, en el mes de noviembre, Nu in de maand november. su papá falleció en un trágico accidente de carro. En haar papa is gestorven met een accident van voertuig. Meses atrás, a su papá le hablamos de Cristo. Beste maand eerder dan had we haar papa verteld van Jezus. Pudo aceptar a Cristo en su corazón Hij kon Jezus aannemen in zijn hart. y confiamos que está con el Señor. We hebben het ganze vertrouwen dat hij met een hart op is. Después de noviembre, Later is van november. vino la esposa de la mamá de esta jovencita Ik kwam de vrouw van deze jonge mejaal. a la iglesia y fue salva por medio de mi esposa. En die jonge mejaal die kwam naar de kerk en die werd geraad door mijn vrouw. Hij had haar te Jezus geleid. También vino su abuelita a la iglesia, Dan kwam haar grootmama naar de kerk. fue salva por la gracia de Dios. Dan kwam die ook ten geloven door de God zijn genade. Vino una prima de ella, Kwam een nicht van Ent. fue salva por la gracia de Dios también por medio de mi esposa. Die wordt ook geraad door mijn vrouw had van Jezus erklärt. Y ahorita estamos trabajando con un primo de ella también. Nu doen we schaffen met een van haar vader ook. Solamente es la gracia de Dios que nos permite hacer su obra. Boos God zijn genade is ja van stil gelegenheid dat we kan God zijn arbeid doen. Y quiero ver con usted en esta noche Ik wil met jullie van jou zo zijn. rápidamente 3 cosas. Ik wil van jou boezig 3 dingen wil ik met bekijken. Me dijo el pastor que tengo 1 hora para predicar. De prediker die zei te mij, ik kan 1 stunde predigen.
Nomás un amén, ¿verdad? Más una. No se crea, no vamos a durar poco, Die worden niet zo lang brengen. pero quiero ser breve con usted y directo. Ik wil met jullie einfach zijn over direct. El libro de los Hechos, capítulo 8, In Apostelgeschichte 8, del versículo 26 al versículo 40, wat van kapitel Apostelgeschichte 8, vers 26 tot 40, habla de Felipe y el etíope. dan redt van Philippus in den Antiochien. Nos habla de esta historia Dat redt hier van deze Geschichte, donde vemos tres cosas principalmente. dat we hier drie dingen hauptsächlich zijn. En el versículo 26 In vers 26, nos habla de la primera cosa, dat redt ons zo van het eerste ding. un hombre dispuesto. Een man wordt eruit weer. Le dice, levántate y ve Hij zegt tegen de man wordt eruit weer, sta op en go. por el camino que desciende de Jerusalén. Dat de weg gaat, wordt van Jeruzalem ook gaat. Versículo 27 In vers 27, dice, él se levantó y fue. en dat zegt in vers 27, hij stond op en hij ging. Mire, Dios quiere usarnos a usted y a mí. God, laat je zijn, God wil mij en die, hij wil ons spreken. Dios quiere que hagamos la obra misionera, Hij wil gaan dat we God de arbeid van missie zal doen. pero necesita gente dispuesta. Maar dat veel mensen worden eruit zijn te gaan. Está buscando a gente como usted y como yo. Hij ziet mensen zoals als mij en die. Gente que esté dispuesta a hacer su obra, Wat de mensen zijn, wat eruit zijn in zijn arbeid aan te gaan. dispuesta a orar, Wat eruit zijn te beden. dispuesta a ir, Eruit zijn te gaan. dispuesta a dar. Te eruit zijn te geven. Usted no vamos a hacer nada si no estamos dispuestos. En die worden niet doen, maar die niet eruit zijn wat te doen. Para hacer algo, Tim ergens wat doen, por más mínimo en la obra misionera, dat geringste dingen, tenemos que estar dispuestos. we moeten eruit zijn te de dingen doen. Dios le dijo a Felipe, God zegt te Philippus, levántate y ve. hij zegt te hem, sta op en dan go. Él dice, el versículo enseguida dice, y se levantó y fue. En dat zegt den andere vers, dat hij stond op en hij ging. ¿Qué cosas nos estorban a usted y a mí Wat deed mij en die in stich doen? para levantarnos e ir? Wat ligt mij en die in stich, dat ik die opstoot en gaan? Mire, el diablo trabaja. Denk er maar aan, de duivel de schaf. Nosotros en la iglesia, en la fe, In de kerk van La Fe, una hermana fiel con sus niños, een zuster, drie met haar kinderen. el diablo empezó a atacar. En de vrienden vangen te evacueren. Esta hermana llegó a ir hasta golpeada a la iglesia Deze zuster die vangen versleeuwen in de kerk te komen. y todavía ella en una depresión En dan weer ze in een grote depressie daar gewoon. y todavía estar fiel a Dios En daarna allemaal zijn we terug te God. y todavía le levantaron un falso testimonio. En dan nog, kom maar. Falso testimonio. Oh, ze hadden aardige testimony zijn. Y todavía dice, pastor, yo me quiero bautizar. Dan zei ze nog te mij, pastor, ik wil gedoopt zijn. Yo quiero cumplir con lo que Dios me ha mandado. Ik wil doen wat God te mij beroepen heeft. Porque alguien más puede estar dispuesto Wenn man een onderrijd is wat te doen, y usted y yo que estamos bien no poder estar dispuestos para Dios. ik en du, wat ik en du goed op zijn, waarom zijn ik en du niet eruit in wat doen? En la obra de Dios se necesita gente dispuesta. En God zijn arbeid dat broek dat mensen eruit En zijn. la obra misionera se necesita gente dispuesta. En God zijn missionswerk dat broek dat mensen wat eruit zijn te dingen doen. La primera cosa, gente dispuesta. Dat eerste ding wordt beveeld dat is dat mensen wat eruit zijn wat te doen. La segunda cosa, De tweede ding, en el versículo 27, in vers 27, y sucedió que un etíope eunuco, en dan wordt er een dat er een eunuco Ethiopië kwam. vemos a un hombre necesitado. En dat zag we dat er een man die weer in nood. Un hombre necesitado de salvación. Een man wat in nood had, wat hij zal zeilig worden. El libro romano nos enseña Dat boek van Roma, que todos somos pecadores. dat leert ons dat we alle zinder zijn. Hay gente necesitada de salvación. Er zijn mensen wat van jou daarna de rading veel. Hay gente que anhela a Cristo en su corazón. Dat is wichtig dat mensen Jezus aannemen in haar hart. Usted y yo no sabemos qué problemas tienen. En die weet nog wat voor een trubbelste in je zich aan. ¿Cómo está su matrimonio? Waar er eigen is. Pero necesitan a Cristo en su Maar corazón. één ding weet we, die wil Christus aan. Juan 3:16 dice que Cristo vino a todos.
In Johannes 3, Vers 10, dat zegt Jezus, hij kwam voor alle. a todos los necesitados. En al die worden aan aanvullen. El Evangelio de Cristo Dat evangelium van Christus, siempre nos muestra la necesidad. dat wijst ons immer de grote nood wat in de wereld is. En otra parte del Evangelio En dat next, in de andere part van het evangelium, dice que la mies es mucha, dat zegt dat de aard is groot. mas los obreros son pocos. Maar dat meent te zijn weinig arbeiders. Dice que Cristo miró con compasión Jezus hij kijkt met een jammer hart naar de mensen. a gente desamparada, Dat mensen dat worden versmeten weer. como ovejas que no tienen pastor. Worden een schub weer verspreid un pastor. Pero necesitamos levantar la mirada. En dat is nodig dat we opstaan en we kijken. Los campos ya están listos para la siega. Dat de vlekken die zijn rood ten de aard nambrengen. ¿Qué nos estorba, hermano, para ver la necesidad? Wordt het ons ophouden, broeder, ten in de arbeid nangehen. Muchas veces no hemos pasado Zoveel moeilijk als het passiert, lo que los demás están pasando. passiert ons dat wat de nächsten passiert is. Hace 2 meses, Dat is 2 maanden terug. mi hermano el más chico, Mijn broeder, de kleinste, más de como 32 años, hij is vielleicht 32 jaar. fue salvo por la gracia de Dios. Hij wordt geraad door God zijn genade. Y ahorita tiene un celo por la obra de Dios. Hij heeft nu een groot verlangen in God zijn arbeid te doen. Pero ¿sabe qué? Está teniendo problemas en su matrimonio. Maar hij weet je wat, hij heeft zo'n grote trouble in zijn eigen. Su esposa está siendo un obstáculo. Zijn vrouw die heeft een grote stolpersteen aan merken en zo verder. Y mi hermano me dice, Mijn broeder zegt te mij, quiero servir a Dios. hij zegt, ik wil God dienen. Quiero comprar una van a la iglesia donde vamos. Ik wil een van kopen voor de kerk, waar we in de kerk voor doen. Quiero recoger a niños y traerlos a la iglesia. Ik wil kinderen oppikken en wil naar de kerk brengen. Quiero que mis hijos conozcan de Dios. Ik wil mijn kinderen van God leren. Pero está pasando problemas en su hogar. Maar er is trouble in deze huis. Dios nos permitió hablarle de Cristo a nuestra cuñada. En God geeft hem de gelegenheid, God geeft ons de gelegenheid dat we zijn vrouw kunnen van Jezus vertalen. No tomó una decisión, Zij moet niet een entscheiding, pero la semilla fue sembrada. maar dat het zoet is die het plant. Y así como ese matrimonio, Maar zoals die eigen niet is, hay mucha gente con necesidad. dat is krijgen als vele mensen die zijn in zo'n nood vandaag. Necesitamos levantar nuestra mirada, hermanos, We moeten ons opstaan en we moeten kijken de nood wat in de wereld y is. pensar que si nosotros estamos pasando algo mal, Want dan moeten we doen niet kijken, want ons ergens wat slecht passiert net. hay alguien que está peor que nosotros. Dan moeten we doen denken dat onder de veel schwieriger is eigenlijk duren. Usted y yo tenemos a Cristo En die gaan Christus. y ellos no lo tienen. Ja, en die gaan het ook niet. Esa es la gran diferencia. Dat is de zeer grote onderscheid. Primeramente vemos a Felipe siendo dispuesto. Primero, het eerste wat we zien dat Filippus hij weer rijdt. Vemos a un etíope con una necesidad. We zien in Ethiopië wat in de nood hoort. Y la tercera cosa es la palabra de Dios. En de derde ding is dat is God zijn woord. Felipe le empieza a predicar la palabra de Dios. Filippus hij vangt aan God zijn woord te prediken. No va a haber vidas transformadas. Je wordt niet veranderde levens te zijn. No vamos a apoyar la obra misionera con un impacto We worden niet dat missionswerk ondersteunen met een zijn. si primeramente Want het eerste niet is, no hacemos caso a la palabra de Dios. want we niet God zijn woord onderdoen. Necesitamos predicar a Cristo crucificado, hermanos. We breken dat we de gekruisigde Christus prediken. El libro de Hebreos capítulo 4 versículo 12, no lo busque. Je braucht nicht sehen, aber Hebräer Kapitel 4, Vers 12, Dice que la palabra de Dios penetra hasta partir el alma. dat God zijn woord, dat is dat je neemt wat duidt in den mensen zien zijn. Es la única que va a hacer el cambio en la vida de aquellos necesitados. Dat is het einzige ding wat de andere mensen wat ändern, die wat in de nood zijn. Usted y yo no convencemos a nadie. En die worden schijnlijk überzeugen. Es Dios a través de su palabra quien convence. Dat is God door zijn woord wat in anderen wat überführt. Escuché una vez al pastor Guillermo Wall. Ik zie maar eenmaal zo wat prediker Bill Wall moet zeggen. No podemos decir que la palabra de Dios habló a nuestra vida.
Wie kan ik zeggen dat God zijn woord heeft aan ons gereed, si la palabra de Dios no ha sacado suciedad de dentro de nosotros? wenn Gott sein woord niet heeft woord in ons leven en onderscheid gemaakt? Y es cierto, hermanos. Dat is werkelijk zo. Libro de Romanos, capítulo 10, versículo 17, no lo busque, dice que la fe es por el oír y el oír la palabra de Dios. Römer kapitel 10, vers 17, dat zegt dat de glauben komt door de predigt en de predigt komt door God zijn woord. Vemos la primera cosa, un hombre dispuesto, Het eerste wat we zijn, dat is een man wat de welens is op te staan. un hombre necesitado. Een man wat de nood is. Y vemos como tercer requisito la palabra de Dios. Het derde ding wat we zijn, dat is wichtig, God zijn woord. Eso es la obra misionera. Dat is wat God zijn, de missions is. God zijn woord. En Romanos capítulo 10, versículo 13 al 15, Römer kapitel 10, vers 10 tot 13. ¿cómo pues invocarán en aquel en el cual no han creído? Hij zegt in Römer kapitel 10, vers 14, zegt dat zegt, wel willen ze dem oren van dem wat ze niet gehoord hebben, van dem wat ze niet Y kennen. Pablo hace 4 preguntas Paulus hat uit 4 vragen bevraagd. del cómo. Hij zegt, wel. Cada una empieza cómo, Jeder een van die 4 weer vangt aan met wel. pidiendo una explicación Dacht een uitleiding. de cómo va a suceder eso. Wel worden deze dingen passiert. ¿Sabe cómo va a suceder? Weet je wat het wordt passiert? Con gente dispuesta. Met mensen wat bereid zijn te doen. Porque gente necesitada ya hay. Wegen mensen wat in nood zijn, zullen zijn door. Ya tenemos la palabra de Dios. We gaan God zijn woord. Ahora nomás necesitamos Wat een die ding wat nu nog veelt, gente dispuesta mensen wat bereid zijn op te staan zijn en te doen. a ir, En gaan a orar en bidden y a dar. en dan geven. 3 cosas de la obra misionera 3 dingen van God zijn missionswoord. en esta historia de Felipe. 3 dingen wat we kan zijn in deze geschichte van Philippus. Hermanos, es una bendición verles. Brüder, sei gerade Segen zu sein.